Met Patrick. Hey Patrick, hoe gaat het met die? Ja, prima. Heel goed. Want wij hebben natuurlijk al eens jeder bij die West voor heer. Ja, dat klopt. Klopt het dat er wel wat verloren is? Ja, klopt. Ik ben sinds een jaar nou elektrisch gaan rijden. Op deze kleine afstanden is elektrisch rijden beter. Ik ben Patrick Bosgraaf. Ik ben 41 jaar oud. Ik heb een couriersdienst onder mijn naam. Nou is het zo, hè? Dat was natuurlijk gewoon wel een hele moeilijke start gewoon in die leven. Ja, klopt. En toen zijn mensen echt zien dat Patrick, pakketjes bezwaar autorijden, het gaat nooit gebeuren. Nee, kijk, ik was, toen ik op school zat, was ik al redelijk vooruitstrevend in denken van, nou, ik wil bij een normaal bedrijf werken en dat soort dingen. Toen had ik nog niet eens het eigen bedrijf in gedachten. Maar vanuit school heb ik toen een soort, hoe noem je dat, een uitzendbureau aangedragen voor mensen met een beperking. En dat konden ze eerst helemaal niet. En daar waren ze ook wat angstig voor. Alleen ik praat denk ik wel over 20 jaar geleden, dus dat was ook helemaal niet bekend, hè. Ik ben spastisch, daarom loop ik dus moeilijk. Mijn ene been is langer dan de andere been, dus ik loop scheef. En dat kost heel veel energie. Nou, met je om courier te worden, moet je een rijbewijs hebben. Ja, klopt. Wat zijn ze daar hoort in die? Toen ik 18 was, of werd, ben ik voor mijn rijbewijs gegaan. Heb ik eerst een aantal lessen gehad. Ik denk wel 20 of 30 lessen. Toen heb ik eerst een keuring gehad. Toen weer een paar lessen. Ik heb 3 keuringen doorstaan. En na de derde keuring zeiden ze van, jij zal nooit je rijbewijs kunnen halen. Dat gaat je niet lukken. Bist je zijn eigenwijs? Ik denk het wel. Ja, noem je het eigenwijs doorzettingsvermogen. Wat niet kan, dat heb ik ook altijd vanuit de familie moeten meegekregen. Lukt het niet, we gaan het eens proberen en dan zien we wel. Ik hoop echt van harte dat ik een voorbeeld voor mensen ben. Daarom, ik wil dat ook uitdragen. Ik zou ook mensen daar op wat voor manier wel een voorbeeld voor willen zijn. Omdat het mij wel gelukt is. En dat vind ik gewoon leuk. Ik hoop ook echt van harte dat mensen dat gaan doen. Je kan op een bank gaan zitten, maar ik denk dat je beter onder mensen kan wezen en een praatje kan maken. En dat het voor je leven ook veel gezonder is.